Ja, hij ging trouwen, dus ik heb wat leuks op zijn ballen geschreven. Ja. Ja, nee, zeker. Ja, ik ben er klaar voor, ja. Hartstikke leuk dat je met me joggen naar deze bijzondere, speciale, geweldige aflevering van de NOS. Ja, ik ga een transfer maken. Laatst weer al een vrouw uit Friesland die echt naar de NOS gegaan is. Ik dacht, ik mag er echt bij. Ik ga ze bellen. En weet je, het is er 4. Ik zit nog bij de NOS. Het is geweldig. En daarom gaan we daar even hier de strit op in Ljout om de meeste te vreden. Nou, verschillende vragen gewoon, hè. Gewoon dat het leuk is. Ja. Ja, nou, de NOS. De NOS, ja, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ik heb een transfer gemaakt. Ja, nou, dat gun ik je van harte. Je bent ook een toptalent als het gaat om journalistieke activiteiten. Dus ja, ik ben oprecht blij voor je. Vind ik mooi. Ja, dit gaat me niet zo goed af hoor. Ik ben hier niet zo goed in, maar... Zo, even zo. Zo, nou wat wordt het vanavond? Ja goed, waar heb je het over? Wat vind je ervan dat ik nou voor de NOS werk? Nou, dat is bjusterbaarlijk, Michael Cese. Wat dan? Hier je net verwachten? Nou, maar ik dacht net dat er in het Fries praten mocht. Jawel, ja, tegenwoordig hebben we ook regionale afdelingen, hè? Dan mag het in het Fries. Oké, ja, nou, dat is uitstekend. En hier is de markt volop aanspraak volgens mij. En heb je een speciaal onderwerp of zo? Of iets dat je... Ik ben heel benieuwd wat u nu gehaald hebt. Wat hebt u in uw zakje? Dit zijn mijn wekelijkse boodschappen. Dit is de briljante appeltaartmix hier van de Notenbar. Oh, nu ben ik van de NOS. Kijk, en dan doe ik nu even... Ja, wat zat je mee eraan? Ja, wat zie je weer? Appeltaartmix. Ja, dat kan ik jou hoe ze aanrieden. Dat is net alleen voor in de appeltaart, maar ik voor de snacktrack jongens of metjes. Kom maar. Zo. Wat wordt het, jongen? Wat bedoel je? Oh, Cambuur. Oh, Cambuur. Ah, dat wennen ze. Ja, ze hadden wel. In het begin van de competitie ging het goed, maar ja, de laatste tijd is het... Maar ik denk dat het eigenlijk een beetje een effect dat Henk de Jong er net is. Nee, hè? Heeft dat veel invloed, denkt u? Ja, ik denk het wel. Je praat geen Fries? Nee, ik praat geen Fries, nee. Oh. Nou, ja, ik denk het wel. Dat Henk de Jong, dat is toch wel de motor achter Cambuur. Een echte verbinder, zou u zeggen. Ja, inderdaad. Maar nu moet ik weg, ik moet even plassen. Oh, ja, dat wil ik niet blokkeren natuurlijk, hè? We staan hier op de markt in Leeuwarden. Want in Leeuwarden is namelijk de markt heel leuk. En nu hebben we opeens weer winter. Winter. Maar we zijn er. Wat betekent dat voor de markt? Slecht. Zoals u ziet is ook in het Friese Leeuwarden heel veel sneeuw gevallen. Kijk maar, bulten met sneeuw. Hebben jullie ook zo genoten van de sneeuw? Ja, zeker. We hebben lekker buiten gespeeld. Sneeuwballengevecht op school. Was het trouwens goede sneeuw om een sneeuwballengevecht mee te houden? Zeker. Het was eigenlijk perfecte sneeuw. Wat maakt nou dat deze sneeuw beter was dan andere sneeuw? Omdat het goed aan elkaar plakt en niet gewoon uit elkaar valt. En hoe draai jij dan een sneeuwbal? Ja, gewoon. Ja. Doe het eens voor. Gewoon ja, een balletje kneden. Ah, mooie techniek. Ja, bedankt. Jezus, wat doe je dit, man? Nou. Naast die Fries praat hij. Ja, dit is nee. Oh, wat leuk. De Nos gaat Fries. Ze willen dichter bij de meesten staan. Ja, dat zeg ik, ja. Nog dichter, ja. Nog dan mij, hè? Je dichter bij de meesten staan. Ik maar de taal. Ja, leuk. Wat vind je ervan? Nou, mooi. Ja. Ja? Hoe weet je, jongen? Ja, hartstikke goed, meneer. Hoe is het met u? Ja, goed, hè? Op Hoog-Holland. Ja, nou ja, ik ben nu bij de Nos, hè? Dus ik moet nu even Nederlands spreken. Goed bezig. Ja, toch? Hebt u het druk, meneer? Ja, nu even niet, hè? Nu even niet. Ik hoop niet dat de baas dit ziet. Dat hoop ik ook niet voor u, meneer. Nee, dan sta ik ook nog stiekem te roken. Oh god, nou, dit gaat helemaal de verkeerde kant op, dit. gaat helemaal de verkeerde kant. Maar u zit al een beetje achter de tralies, hè, wat dat betreft. Niet voerend. Maar we hebben hier maar douane, meneer. Wie had het gebouwtje waar je op zet? Rjochtzet? Ja, die weet ik gewoon om. Nou, Dat in de krant lezen. ik ga het net in de krant lezen, maar dan weet ik in jou nog een gebouwtje wat even Rjoch kent. Al over, die pakken weer naar Nee, we weten nou hoe het maakt. En zijn jullie inderdaad echt bij de NOS? Aangesloten. Ja, we hebben zo'n ding op de microfoon, hè? Ja, dat kan je makkelijk doen. Hè? Dat kun je altijd op een plekje. Ja, je moet hem net maar even hebben, hè? Ja, dat klopt. Ja, we kunnen ook wel even wisselen, even kijken. Zo. Met de mijnen
Zijn die naar het zuiden gekomen? Ja, weinig mijnen hier in Friesland. Nee, in Limburg. Ja. Heb je er wel eens van gehoord wat mijnen zijn? Mijnen? Ja. Bij Bitcoin dan kun je mijnen. Ja. Kunnen jullie dat niet beter omdraaien? Hoe bedoelt u? Dat zij de vraag is. Ja. Nou, we kunnen het proberen. Ja, meestal sta ik inderdaad achter de camera, dus dit is even weer wat anders. Waarom bent u hier gekomen? Ja, vakantie. Ja, we zijn gepensioneerd en het geld moet op, hè? Okkerdaas is daar een plofkraak geweest. Heel eerlijk gezegd wist ik dat niet. Oh nee, daar bij die bruin studio. Ja, dat is erg. Ja, Kom je hier wel vandaan uit Leeuwarden? ja, ik kom wel uit Leeuwarden, maar ik fiets eigenlijk naar school en dan sta ik er eigenlijk niet heel erg bij stil. Dus het overvalt me een beetje. Ja, dat was dus ook een overval op de pinautomaat. Ja. Vannacht was een ongelofelijke sneeuwstorm. Trok hier over het Friese land hier. Ook over deze Friese hoofdstad Leeuwarden. En zoals je wel kunt zien, dit zijn de resten van die ongelofelijke sneeuwbui. Hier gevangen in een dun laagje water dat zo afloopt uit de grote Hoogstraat hier naartoe in de put. Van de NOS? Ja, de NOS. Nationale Omroep. Ja, daar hebt u goed gekeken, ja. Hebt u er iets van meegekregen van deze plofkraak? Het enige wat ik heb meegekregen dat ik woensdagochtend op de radio hoorde. Met deze bakfiets ga ik naar de markt toe. Naar de buurvrouwbus. Om donaties wat ophalen met de roze kruiwagen. Die te halen. En die weer rond te brengen naar de deelkasten. En dan daarna ga ik op weg naar het ziekenhuis toe, want ik moet geopereerd worden. Oh, waarom? En dan ben ik om 3:30 weer op de markt. Bij de groenteboer. Dan veeg ik zijn straatje schoon. En vult hij de bakfiets met allemaal groenten. En dat neem ik dan allemaal mee voor onze deelkast. En dan maken wij weer maaltijden voor de minder bedeelden. Wat is dit? Oh, ik zo, je had de kruis. We hadden vroeger iemand in een team, dat was Henk. En die had zijn eigen ballen getatoeëerd. En, ja, serieus. En hij had zijn initialen erop gezet. En hij mag nu mag hij hetzelfde trucje herhalen eigenlijk. Hij moet zijn ballen zelf tatoeëren? Ja, klopt. Ja, dus hij heeft daar 2 ballen, zeg maar. En hij moet nu een vrouwelijk persoon vragen, zeg maar, om zijn ballen te laten tatoeëren. En hij was er om mij werken? Ja, zeker. Ja, hij ging trouwen, dus ik heb wat leuks op zijn ballen geschreven. Ja, dat is wat hij me vroeg, dus dat is wat ik had gedaan, ja. Doe je dat altijd samen? Dat mensen bij jou komen en die vregen je dan van... Nee, dat soort dingen doen we natuurlijk normaal niet. Maar wel als het voor een grap is op die manier, dat is wel leuk. Ja. Oh ja, normaal zo'n Josasje en achterop op een reg. Zo. Maar wanneer ga je voor het laatste Elfstedentocht rijden dan? Nou, dat wie in 2012 volgens mij. Toen ging het haast terug. En toen heb ik het mijn paar vrienden rijden op de vreed, wie dat volgens mij. De militairen hier het is heel mooi maken, maar is transplantatie, hoe heet dat? Die prachtig, maar ja, het is net teruggegaan, maar voor ons wel en voor nog duizenden mensen, dacht ik. Ik dacht vandaag wel van iedereen mag mij vandaag even een beetje aankijken. Hier, kijk, die dames die kijken mij ook aan, toch? Hier, hij ook. Hoppa, snap je? Dus, ja, het valt wel op. Ik zag het ook. Ik zag het direct. Gewoon, ik heb scheid wat mensen van me denken. En ik denk dat wij in deze tijd wel een beetje daar weer terug naar moeten. Dat denk ik wel. Ja, gewoon scheid eraan, huppakee, ik ga lekker in het rood vandaag. Gewoon dragen wat je leuk vindt en doe wat je leuk vindt. En wees gewoon jezelf, man. En wat u doet vind ik ook heel leuk. Lijkt me ook heel leuk om te doen. Dus ja, ik kan verschillende kanten daarmee op. Dus mensen interviewen op straat, lijkt je dat leuk? Ja, ja, lijkt me wel leuk. Ja, waarom dan? Nou, gewoon, je komt veel te weten over mensen natuurlijk en over de maatschappij en eigenlijk van alles wel. Nou, het is wel waar. Ja, klopt. Je hebt wel een goed beeld bij in ieder geval. Ja, klopt. Nou, we kunnen even testen, hè? Als je denkt van ik wil het even proberen. Dan wisselen we even om van rol. Nee, dat hoeft niet. Nee? Oh, je bent natuurlijk een opleiding, hè? Dus ja, daarom, ik kan niet gelijk, hè? Het komt niet goed. Maar de benzine was 190, 390. Ik hou nog geld over zonder auto. Want de auto is een melkkoe die wordt uitgemokkeld door de regering. We gaan nog een moedstofshock van de auto. Ja, van de Hyundai-auto. Hoe? Dat hebben we van Chris Hanni gekregen, lieve mensen. Van de Hyundai bloedrijauto. Maar er komen dit jaar 6 of 8 miljoen auto's op de weg.
En de benzine is zo duur geworden. Ik heb net zo'n idee dat ik hier zit bij de markt, lieve mensen, voor even dat de benzine nog duurder wordt. Bedankt voor het zien deze bijzondere aflevering van de Frieske Vlogger in gearwerking met de NOS. Vond je het leuk filmpje dan toen hey, was meer zien abonneer dan op de Frieske Vlogger en waar wie komen er nog vol meer van deze bijzondere speciale uitstuurings. Lekker sliep. Geweldig.